Nou, wat Casco voor mij betekent, het is een hele fijne broedplaats. En het is dus een plek waar een hoop jonge mensen, mensen van mijn leeftijd, van verschillende achtergronden, van verschillende disciplines bij elkaar komen. Casco is eigenlijk een plek waar je met heel veel makers samen hetzelfde en toch je eigen dingen aan het doen bent. En het is heel prettig om je eigen ideeën meteen te kunnen delen met mensen die zowel jouw vakgebied snappen als binnen hun eigen vakgebied daarop aan kunnen haken. Ja, vooral denk ik die nieuwsgierigheid naar elkaars werk is denk ik wel bepalend voor de sfeer. Ik denk dat Casco ontzettend uniek is, omdat zover ik weet er geen plek is of groep mensen die je zo goed begeleiden, ondersteunen en kansen bieden om een netwerk op te bouwen, om werk, cv op te bouwen. Wat ik heel fijn vind aan de sfeer bij Casco is dat je werkt met of onderdeel bent van een groep gelijkgestemden. In de zin van dat je allemaal in hetzelfde schuitje zit, ook al doen we allerlei, doen we allemaal verschillende dingen. Casco betekent voor mij een plek waar ik mijzelf nog mag ontwikkelen. Waar ik dus nog fouten mag maken en waardoor niet meteen afgestraft wordt als dat gebeurt. Casco betekent voor mij dat ik een plek heb waar ik heel veel kan doen. Als ik denk aan de afgelopen 3 jaar, dan denk ik vooral aan dat ik heel veel verschillende dingen heb gemaakt. Op heel veel verschillende plekken, met heel veel verschillende soorten mensen. En daarmee heel erg heb kunnen ontdekken, of aan het ontdekken ben eigenlijk, wat voor maker ik ben, wat ik leuk vind, wat bij me hoort, waar ik warm van word. Dus het is een plek waar ik mezelf als regisseur kan ontdekken. Casco bood eigenlijk een mooie gelegenheid om je aan te sluiten bij een collectief. Dus om nieuwe makers te leren kennen. En ook qua carrière om weer nieuwe werkgevers te ontmoeten en aan de slag te gaan. Ik merk dat Casco mij nog meer ontwikkelt als maker, als zangeres, als actrice en als mens. Mijn creatieve bagage wordt steeds groter, of krijgt steeds meer kleur. En dat heb ik als maker nodig.